zorgt voor heel de schepping en uw hand vertroost mijn ziel. Van de einden der aard tot het diepst van mijn hart wordt uw eeuwige trouw gezien. U roept mij in uw liefde om heel dicht. Dagteksten van zaterdag 14 januari 2023. Psalm 139, vers 16. Uw ogen zagen mijn vormeloos begin. In uw boek waren zij alle opgeschreven, de dagen die geformeerd zouden worden. Uw ogen zagen mijn vormeloos begin. In uw boek waren zij alle opgeschreven, de dagen die geformeerd zouden worden. Psalm 139, vers 16. Het leerwoord is gehaald uit Mattheüs 6, vers 25. Wees niet bezorgd over uw leven. Wees niet bezorgd over uw leven. Mattheüs 6, vers 25. Gezegend weekend, o Vader, zo wensen wij iedereen, maar ook u, een gezegend weekend toe. Na gedane arbeid van de week mogen wij ons verheugen om de rust in te gaan en ons voor te bereiden op uw erediensten, Vader. Daarom brengen wij u lof, eer en glorie, de Allerhoogste Heer der Heren en Koning der Koningen, die ons geformeerd heeft. Vader, er is niemand die ons vanaf het begin gezien heeft en constant heeft gadegeslagen. Dan u moeten wij u niet danken, u niet loven en prijzen. U weet precies wat er met ons aan de hand is, hoe we in elkaar zitten. U moedigt ons aan om over niets bezorgd te zijn, Vader. Dat betekent dat wij eten, drinken van u krijgen, onderdak van u krijgen, maar u zorgt ook voor ons werk. U zorgt ook voor alles wat wij hebben. En als wij onszelf in de problemen werken, Heer, dan bent u daar om met ons te gaan. En dan bent u daar als wij knielen voor uw troon van genade, om u te vragen om ons te vergeven. Dank u voor die genade. Dank u voor die vergeving. Wat zouden we moeten doen als wij al die zonden van ons moesten meedragen, o Vader? Geloofd en geprezen zij u nooit volprezen naam, want niemand zal dat voor ons kunnen doen. Vandaar dat wij alle hoop op u gevestigd mogen houden, op u mogen bouwen en op uw gelofte mogen we vertrouwen. En we gaan met vaste tred, huppelend en dansend, wat we ook hebben, o Vader. We zullen blij van geest zijn, we zullen overmoedig zijn, omdat wij weten dat u voor ons gaat. Wij weten dat u achter ons gaat, dat u rondom ons bent, ons oplicht en ons zegent, ons beschermt. En die zekerheid willen we geven aan een ieder die het vandaag nodig heeft. Vader, wij hebben het allemaal nodig. Wij willen steeds weer horen en steeds weer lezen en steeds weer zingen dat wij een trouwe vriend hebben die in de hemel woont, die altijd bij ons is, tegen wie wij mogen praten, naar wie wij mogen luisteren, die ons koestert en die wij ook mogen koesteren. Vader, wat een liefhebbende Heer en Heiland bent u. Vandaar dat wij niemand uitzonderen vandaag, maar zo met z'n allen bij u komen om te drinken uit de bron van levend water. Vader, ontspringt u in ons. Dank u dat u in ons woont, dat we heilig mogen zijn, dat wij nieuwe mensen zijn, dat uw vrede in ons woont, dat wij dit weekend
mogen opladen met u, omdat u zo geweldig bent. Gaat u met ons mee, o Vader. Houdt u onze hand gevat. Laten wij samen uw naam groot maken. U loven, prijzen, u alle eer geven, terwijl we luisteren naar welke boodschap u voor ons heeft vandaag. Dank u, lieve Vader. Zegen ons in de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen. Daarin ik ren naar u toe. Als ik bang ben of moe, niet door kracht.